Het is haast 4 uur in Pijzen. Nog even een kwart praatje met mem vlak voor de start. Liewe Westra zal voor het eerst in 2000 een wedstrijd rijden. Bij de amateurs. In Oelismij ploegmaat Frank Wierstra is besloten voor eerst het contact met de passen nog even te mijen. Hij is zelf in Holland dat Joert nog even een beetje delta bij zien. En nou ja, dat komt aan ik wel. Het is ook maar een meisje. Dus voorlopig hartstikke om even nu te winnen. Samen is dat wat jij, ja. Ben je jongens Memmick Bleed dat zijn profcarrière er nou op zit? Ja, daar ben ik ook te blij mee. Ja. In december kun je helemaal net nooit mee hem en dan zit ik hier en hij zit in Spanje. En dan kan ik hem net geruststellen en dan, dat wie net mooi. En dat wie helemaal net leuk. Dus hij had me vragen, want hij zit iedereen en zei, ga nog maar even trouw. Ik zei, doe mij voor mij nou direct ophouden en dat had er ook gedaan. Dus ik denk dat had een goede beslissing geweest. Mannen, succes in de 35e editie van de Meerdaagse. Hoe is het om die broerke hier weer om fietsen te zien? Ja, dat is natuurlijk al een opsteker. We gaan van heel dichtbij maken hoe hij wie van de winter. Ja, dat weet ook net best natuurlijk. Tenminste, we zien plezier van neven wie echt heel vierde ziekje. Ja, dat is gewoon heel positief wat er nou weer op de fiets zit en zelfs weer in de koers. Dus ja, dat is echt goed. Ja. Het vindt zo goed dat er dus dags wel te wordt steen wil. Ik ga gewoon echt een jel hier echt slecht west, dus echt depressief. En, ja, ik weet nou echt wat dat is en ja, gelukkig ben ik echt op een goede weg, dus het gaat nou gewoon weer goed. Want anders zit je nou in het stingen en zij werd mij fiets, dus dat is gewoon goed. En ja, ik ben gewoon super blij dat ik dat minder gewoon achter me ga. Uit het dal en lekker weer naar voren toe. Ja, gewoon leuke dingen doen, gewoon wat triathlonsjes en hier mij doen en gewoon genieten van het leven.